Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Er viel heel veel regen vanochtend op Curaçao. Rooien stroomden over en wegen waren deels onbegaanbaar. Banda Riba had vanochtend vooral last van de regen. Gedurende de dag trok het over Banda Bau. Daarvoor was door de meteorologische dienst een code geel uitgegeven. De curator van Veneto Hotel en Casino bevestigt dat er 100.000 gulden uit de kluis is gehaald. Dat zegt de voorzitter van vakbond Horecaf, Kenneth Valpoort, tegen de Extra. Extra wist eerder deze week te melden dat er geld uit de kluis was gehaald. Volgens Valpoort moet onderzoek uitwijzen wat er precies is gebeurd en wat voor gevolgen dit heeft. De ministers van Justitie van Aruba en Curaçao hebben een letter of intent getekend om te gaan samenwerken op het gebied van de illegale immigrantenproblematiek. Op dit moment werken Aruba en Curaçao niet samen in de zin dat ze geen informatie uitwisselen over mensen die binnenkomen en weer uitgezet worden. Het gaat erbij vooral om Venezolanen die op illegale wijze de landen binnen proberen te komen en hier geld willen verdienen om terug te sturen naar Venezuela. Volgens Kirigori moet er meer informatie komen tussen Curaçao en Aruba en hij heeft er alle vertrouwen in dat het op korte termijn ook daadwerkelijk gaat gebeuren. Met een eerste dag van een symposium is gisteren het jaar van de preventie geopend. Minister van Justitie Quincy Kirigori gaf aan dat preventie een belangrijk onderdeel is van zijn beleid naast repressie. Preventie is belangrijk om te voorkomen dat jongeren in de criminaliteit belanden en om te voorkomen dat er misdrijven worden gepleegd. Maar volgens Kirigori kan justitie dat niet alleen en is de hulp vanuit de samenleving hard nodig. Veel agenten, leden van het RST en van het arrestatieteam waren aanwezig bij een inval gisteren in de Barrica Helweg in Cascora. Daarbij is een man aangehouden, die is geboren in 1991. Hij had ook een wapen in zijn bezit. Het onderzoek vindt plaats naar een grootschalig onderzoek naar wapenhandel. Behalve het wapen zijn er ook verschillende andere. Amerika en Curaçao zijn in de ban van de honkbal-playoffs. Op het gebied van softbal wisten gisteren de Santa Rosa Angels te winnen met 3-1 van Pichingolo. AA honkbal, Santa Maria Pirates wonnen met 10-7 van de Santa Rosa Indians. En in Amerika wist Jonathan Scope met de Milwaukee Brewers te winnen van de Colorado Rockies 3-2. De LA Dodgers met Kenley Jansen wonnen van de Atlanta Braves met 6-0. En vanavond zijn het de Red Sox met Xander Bogaerts tegen de New York Yankees met Didi Gregorius. Aangrijpende beelden uit Indonesië, het land dat de afgelopen week te maken heeft gehad met een aardbeving en met een tsunami. Tegelijkertijd kwam daar later ook nog de uitbarsting van een vulkaan achteraan. Op de beelden is te zien hoe slachtoffers van het tsunami in een massagraf worden gestopt. Het land is druk bezig om te proberen de mensen die het overleefd hebben van water en voedsel te voorzien, maar erg makkelijk gaat die operatie niet. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.